Hi, goeiedag. Welkom terug op mijn kanaal. Welkom of welkom terug op mijn kanaal. Ik heb een heleboel nieuwe spulletjes om mee te proberen. Ja, nou, dat gaan we dus doen. Niet heel bijzonder of zo, maar goed. Ik heb wat nieuwe dingen. Ik heb ook een nieuwe spons van de Boozy Shop. Ik heb het allemaal hier aan de zijkant staan. Dus als ik dan kijk, dan weten jullie waar ik heen kijk. Hier staat mijn spiegel. Daar. Dus als ik een beetje schuin kijk zo, dan is dat omdat ik in de spiegel wil kijken. Want op beeld kan ik niet alles zien. Goed. Beginnen. Bril. Ik heb de L'Oréal True Match. Radiant Serum Concealer met 1,5% hyaluronsuur en cafeïne. Deze. En ik heb de kleur. Ik heb geen kleur. Er staat geen kleur op. Er staat geen kleur op. Oh ja, hier. 1N. Light 1N. Nou, dat verbaast niemand dat ik een lichte kleur heb. De doofheid ziet er zo uit. Het ruikt naar make-up. Is dit? Ja, de concealer ga ik toch echt met een kwastje doen. Dit, ik heb me geschoren. Ik heb hier altijd zo'n soort geitenhaar groeien. De kleur vaagt wel weg. Het lijkt helemaal niet meer zo. Licht. Oké. Het is goed ge. Je had een vlek hier, hè? Het is goed geconcealed. Kijken of ik nog een beetje meer kan doen. Ja, er is een goede dekking in die concealer. Hij is wel temperamentvol. Ik heb hem al vaker geprobeerd. Dit is geen eerste indruk. Hij is temperamentvol. Hij kan niet met alles samen. Goed. Oké. Dan heb ik de nieuwe L'Oréal Infallible 32 uur Fresh Wear Foundation met vitamine C. Deze. En ik heb de kleur 010 met neutrale ondertonen. Ik vind hem heel geel. Is dit neutraal? Ik vind hem heel geel. Goed. Met een pomp. Hij is redelijk dun. Hij is heel geel. Op mijn huid tenminste, hè? Even kijken of. Sorry, daar ben ik weer. Even kijken of dit genoeg is. Ik ga dit met een spons doen, want ik ben een beetje nerveus voor de lichtheid van de kleur. Ik weet dat veel mensen zo doen, maar ik gebruik altijd de
kont van een spons, zeg maar. Nou, hij is iets te licht. Maar liever te licht dan te donker. Er staat er nog iets op het flesje. Wow. Nou, met alle respect, maar dit kan ik echt niet lezen. Dan zou ik een foto moeten maken en moeten inzoomen. Dit is 10 neutraal, neutral. Goed. Er staat niets op over de dekking. Oké, dit is één pompje. Ja, de ondertoon is voor mij niet heel goed. Dit is één pompje. Eigenlijk wil ik iets meer hier. Ik doe even de concealer. Hier wil ik iets meer. Dan heb ik niet daar die extreme rode vlek zitten. Eén pompje met een spons geeft een lichte dekking. Het is wat het is. Het maakt niet uit, maar het geeft een lichte dekking. Hij voelt wel lekker. Hij is licht gewicht. Als je hem zo uitblendt, is de kleur voor mij op zich wel oké. Als je hier meer dekking uit wil halen dan dit, dan moet je het met een kwast doen, denk ik. En ik zou zeggen, ga in de winkel shade matchen, want... Goed. Dan heb ik... Gaan we weer... De nieuwe Maybelline Sun Kisser Blush in de kleur 08 Shades On. Dat is deze. Oeps, sorry. Het lijkt een beetje op de Lifter Gloss, hè, qua verpakking. Met een... En dit is de kleur. Het leek mij de mooiste kleur, maar ik ga het met een kwastje doen. Zo. Het is heel licht. Kijken of een beetje op kan bouwen. Het is een hele mooie kleur. Het is echt een hele mooie kleur. Maar het is heel licht. Er zit hier een losse haar. Het is heel licht en het geeft een soort sun-kissed effect. Absoluut. Absoluut.
Ik had gehoord en gezien dat hij vlekkerig was en patchy en... Dat zie ik niet. Hier misschien een klein beetje. Hier. Want dat is waar ik hem heb aangezet. Dit is een soort bronzer blush in één kleur. Ze hadden deze variant ook in een donkerdere variant. Ook een soort meer bruinig. Tja, ik vind hem wel leuk. Ja, ja. Even opzij zetten wat ik gebruikt heb tot nu toe. Ik ga even mijn gezicht afpoederen. Want dat moet ook, hè. En dat doe ik niet met een nieuw product. Dit is de W7 poeder. En dan weet ik dat sommige... dit, omdat het geen nieuw product is, niet op camera doen. Maar ja, daar begin ik allemaal niet aan, hoor. Zo. Gepoederd. Je ziet de blush er nog eens goed doorheen. Ja. Ja. Oké. De NYX. De NYX Butter... Buttermelt Bronzer. Dit is de kleur Buttercup. Dit is de lichtste. En zo ziet hij eruit. Ik heb hem al redelijk gebruikt. Geeft dat al een indicatie wat ik ervan vind? Kijk eens hoe mooi die... die blush lijkt. Hij ruikt in mijn optie een beetje naar de Physicians Formula. Niet mijn favoriete geur. Maar dit is wel een... Moet je zien hoe snel en hoe mooi... Dat komt natuurlijk ook door die blush, hè? Die helpt ook mee aan het bronzen gevoel. Maar... ja, ik heb ook wat dingen van MUA. MUA. Dit is zo'n 5 pen palette. Dit zijn dit is Neutral Wanderlust. 5 highly pigmented matte and shimmer foil eyeshadows. Shades carefully selected for you to create a multitude of mesmerizing eye looks. Oké. Hij ziet er zo uit. Gaan we een klein ooglookje maken. Gezien de warmte ga ik er niet iets heel bijzonders van maken. Maar dat doe ik toch al niet, hè. Ik ben geen make-up artist. Ik neem de middelste. Hij is heel poederig. Maar wel heel gepigmenteerd.
Dit is het. Oké. Dan neem ik de lichtste matte kleur, deze. Even de randjes. Oh, oké. Okay. Ja, dit blendt goed. dan neem ik de donkerste matte kleur. Oké. Okay. En dan nog heel even die middelste terugbrengen. Oké. Ik doe die middelste ook onder mijn oog. En een heel klein beetje van die donkerste aan de buitenkant, zodat het doorloopt. Oké, ik heb een hele grote fluffy kwast. Dit is een highlighter kwast, maar daar gebruik ik hem niet voor. En dan blenden we nog heel even alles zo uit. Oké. Ik denk deze. Met mijn vinger. Het voelt als een soort boter. Kijk nou. Oké. Dit vind ik een leuk paletje. Ja. Even mijn handen schoonmaken. Vingers. Ja. Ja. Wauw. Dit is voor mij heel veel oogmake-up hoor. Dit heb ik normaal gesproken natuurlijk niet. Even mascara opdoen, die heb ik niet nieuw. Dus dit is mijn huidige Catrice Pore Pure Volume Mascara. Oh, dat doe ik altijd, hè. Dan ben ik te hard en dan knijpt mijn ogen samen op een of andere manier. Dit is de kleur Burgundy Brown. Je ziet wel dat het geen zwart is, want hij oogt iets zachter op je wimpers. Klein beetje aan de onderkant. Dit ga ik zo meteen weghalen hoor. Ik knoei altijd wel een beetje, want dan ben ik gewoon te ongeduldig aan het worden.
Wat ik vind van de Burgundy Brown. Het is gewoon donker. Hè? Veel mensen zeggen, hij lijkt op zwart. Nou, dat zou kunnen. Dat is niet zo. Dat is niet zo. Maar wat het wel doet, is door het kleurverschil lijken je blauwe ogen heel blauw. Dan heb ik ook van Emmy. Ik heb een aantal lipproducten. Ik heb... Oh, ik laat dit, de mascara die ik gemorst heb, heel even drogen. Dan heb ik van MUA de Satin Sheen Lip Stylo. En dit is de kleur Heroic. Ik heb van MUA de Nourishing Lip Gloss in de kleur Super Nude. Die ruikt heel zoet. Ik denk spekjes. ja. Ik heb iets gekocht. Ik maak even mijn hand schoon. De Maybelline Lifter Plump. Oké. Okay. Hier komen we zo op terug. Dan heb ik de NYX Duck Plump. In de kleur Apricot. Dat is gewoon de lichtste kleur. En ik heb de Max Factor 2000 Calorie Lip Glaze Plumping Lip Gloss. In de kleur 150 Caramel Switch. Ze komen allemaal nog wel een keer voorbij. De Lifter Gloss waren we gebleven. Die ga ik niet doen, want dat past niet bij de ooglook. Hè? Deze is echt rood-rood. Hij ruikt... Ja, ik weet het niet. Kan ik niet uitbrengen. Hij is echt rood. Maar man. Nou, ik ben echt een pussy. Ik hou niet van pittig eten. Kan ook gewoon niet goed tegen. Dit hou ik gewoon nog geen 15 seconden op mijn lippen. Dan de laatste keer dat ik deze heb geprobeerd... heb ik hem opgedaan, heb ik hem eraf gehaald, heb ik er een van een rode lipolie van Catrice overheen gedaan. Die kan ik nu niet meer vinden. En dat gevoel bleef nog steeds een half uur en het zat er serieus misschien 20 seconden op. Gaan we niet meer doen. Ja, op die manier ga ik dat nog doen. Maar niet met... Ik kan dit er niet ophouden. Dit veel te heet. Veel te heet. Ik heb hier een Kiko Milano. Ik heb geen nieuw lippotlood. Dus ik gebruik deze Kiko Milano in 420 Matita Labra. Nee. Zo heet het niet. 420. Dit is een draaipotlood. Zo. En dan doen we de Satin Lip Sheen van MUA. Niet echt een noemenswaardige geur. Heel lichtjes.
voelt fijn aan. Is iets te roze voor deze look, maar dat geeft niet. En we doen de MUA. Nee, zullen we de NYX lippenplumper doen? Eroverheen. Oh mijn god, het is in mijn mond gekomen. Oh, ik laat alles vallen. Oh, dit doet zeer. Ja. Jeetje. Ik ben gewoon een poesie. Zo, een klein beetje fixing spray. Deze is van Max & More. Om alles in te laten smelten. Met allemaal nieuwe make-up. Wat vinden we ervan? Ja, ik vind het best. We gaan even alles langs. Weet ik nog niet. We doen ja, nee, misschien. Die van Max & More. Ja. Wat ik ook nog had, was een nieuwe blush. Crush, maar gewoon een nieuwe kleur. De formule heb ik al geprobeerd. Dit was een ja. De Maybelline Lifter. Nee. Plump. De Maybelline Lifter Plump. Nee. Voor mij niet. Even alles aan die kant zetten. De dakplan van NYX. Ja. Ja, het ziet er wel mooi uit. De Satin Lip Stylo van MUA. Ja. Het MUA oogschaduwpalet. Ja. De NYX Buttergloss. Buttermilk Bronzer. Sorry. Buttermilk Bronzer. Ja, zeker, ja. De Maybelline Infallible. 24-hour freshwear met vitamine C. Misschien. De L'Oreal True Match Serum Concealer. Ja. En de Sun Kisser Blush. Ja. Dit was een goede... Een goed probeerseltje, moet ik zeggen. Ja, ging leuk. Alleen nee. Uiteindelijk was ik over de foundation niet zo heel erg enthousiast. Maar het ziet er wel gewoon goed uit. Dus ik heb mijn wenkbrauwen vergeten te doen. Nou, die ga ik zo even nog even doen. Daar heb ik geen nieuw product voor, dus dat geeft niet. Ik denk ineens, wat klopt er niet aan mijn hoofd? Maar goed. Wil ik dan tegen jullie zeggen, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer en doe een duimpje omhoog. Doei!